De gemeente Dantemadiel had de jeddere bistenvoederfabriek Teling Petfood in Veenwouden aangekocht. Dat badde in een stille aankoopprocedure om de concurrentie vat te wijzen. Het fabriek stiert zo'n 2000 al leeg en is stadig gewoon in vervalrekken. De omwoners van het terrein binnen dan echt tiergewiers dat de gemeente no van doel is het fabriek plat te gooien. We zijn er als buurt zijn, dat denk ik hartstikke blij mee. Het ding had een jaar of 2, 3 jaar had er in de bron staan. Toen zijn we al hier helemaal maar overvekken. En ik ga altijd zeggen van sloop dat ding erop en zet er mooie starterswenningjes of lietskalig bedrijven terreintje met mijn bungalowtje, mijn loodske erachter. Want dit is dan niet dat ding. Er zit niet maar in dingen, is heel hoogbaand. Nee, voort met dat ding. Oppakken, je leven Joden morgen. Eindelijk, er wordt wat aan in. Ik ben er heel blij mee. Want het roemt mooi op. In het begin weet ik naar een bedrijf. En dan heeft de stankoorlast. We hadden dus wel meemaken dat de hondenbrokken tot aan de achterdoor gaan staan. En dan ben je wel blij dat wat nou ophoudt. En ik hoop dat het inderdaad zo vlug mogelijk opbrutsen wordt. Als het net al de botje in zit voor de zomervakantiegebouw in elk geval eruit te gaan. Dan bleef er een terrein van meer dan 2 hectare wat in zijn totaliteit weer opnieuw ontwikkelen werken. De gemeente giet in peteer met de omwoners en de oreninwoners van Veenwouden om te verkennen wat de precieze wensken binnen. Een soort mensen uit de omkrieten ha voorkeur voor nieuwe woningbouw. Het is wel een locatie wat in een bedrijventerrein zit. En er zitten ook bedrijven omheen die een hege industrieklasse hebben en die industrieklasse ook nodig hebben. Dus het is echt een hele uitdaging, eigenlijk onmogelijk heel eerlijk zijn om daar op die locatie alleen maar woningen te doen. Wat wel denkbaar is een combinatie wonen en werken. En daar zijn de regels bij correct oors voor. Wat we in elk geval willen is die hele zwiere industrieklasse die er nou op zit. De meest volle, wat heel veel hinder houdt, die willen we er gaan. Dus zorg je dat als er bedrijven komen, dat die dan minder hinder en oerlast jouwen voor de omjouwing.